De vakanties binnen komende wij. En dat betekent dat meer en meer mensen de ontspanning zieken. Bij gelijk zijn slaggoede Maring en Zielboord. Van bedrouwen ik de tijd dat de vakantiekrijgen in beeld komen. Want het werk in meestentijd net samen lezen blijven. Nikkers bij dit uitstuurbureau in Snits. Zij hadden krijgen mij een paar toekeltjemmen. De economie die trekt hard aan, dus er is meer vraag en wat minder aanbod. En daarnaast zie ik wel dat vakantiekrachten die willen meer dan alleen werken in de vakantieperiode. Wat was je dan? Nou, ze wil ik op vakantie, ze wil ik nog leuke dingen doen. Dus het leven bestaat echt voor hun meer dan het werk. En ik denk dat ze het minder nodig hebben. En daar is wel een voorbeeld van te vinden. Ik gras me eigenlijk gewoon een beetje hier en daar en daar overleef ik het wel mee. Dus dat is het doel, te overleven. Er was net in de vakantie een soort geld verdienen. Nee, ik vind het leuker om wat leuke dingen te doen en daarmee, dat hoeft niet altijd geld te kosten. Maar daar ben ik horen. Liekers deze jongen die in de horeca werkt. Ik heb wel meerdere in de horeca gewerkt, bij de Koper Kees en ik heb ook wel bij Poys DC gewerkt. En ik snap, die jongeren, die zijn niet echt... Als ze een plek gevonden hebben, dan blijven ze, maar anders zijn ze al gauw van, dus ik weet niet. Ik weet niet waarom die uitzendbureaus staan. Die zijn ook echt op zoek naar jongeren, echt specifiek naar jongeren. Ja, Juan, dat binnen zij. Maar er binnen oplossings voor te vinden. Ik denk dat je misschien de keuze moet maken om in plaats van één voor de hele periode te verdelen onder een aantal vakantiekrachten. Ik denk dat je moet zien om het werk zo in te richten dat het vooral leuk is. Boeten dat het alleen zwier is. Dus je zult wat dingen oors met het doen om aantrekkelijk te wezen voor de jeugd.